Of niet gewassen. De reus kwam in de berg en trilde in zijn hele lichaam, want hij was de koning. En van die zure bonen prikkelen uit zijn mond gesleten kruiden op bij een bank. Daarop twee mannetjes zitten. Ja, weg jullie! Wat kun je wel doen? Ik sterf! Meisjes in de berg van de reus zetten en wilden niet helpen. Gelukkig brulde het reus dat hij ze krok hoorde. Door de open mond zagen de meisjes de kans om het zelf op te lossen en ze bouwden een toren met tafels, stoelen en andere dingen. Langs die toren klommen ze omhoog. Kijk, een handje en daar nog een! De zusjes duwden met al hun kracht de mond verder open. Ze kropen eruit tussen de grote rotten staan en door. Daar zijn we dan! Wauw, wat een vieze en zure bonensoep ruikende mooie meisje. Bah! En wat deden jullie daar eigenlijk? We waren op zoek naar een moeder. De reus wilde ons nieuwe mama worden, maar wij wilden dat niet. Toen heeft hij ons opgegeven. Alleen, wij hebben nu nog steeds geen moeder. Het is uw vader ook goed? Vader vindt bijna hetzelfde als moeder. Zorg deze machine vast. Nee, dit is fantastisch. Wij worden onze papa. Nee, juist niet. Wel meisjes, dan worden wij jullie baard. En je zou graag snel naar haar huis voor de reus wakker worden. Samen met de mannetjes liepen ze naar hun huisje. Kom binnen. Veel zagen de meisjes de kans om te ontsnappen.
Het was nu bijna donker. Samen wandelden ze door het bos op zoek naar een nieuwe mama. Plotseling, wie ligt die krunt, wie vloekt die wind? Wie ligt die krunt, wie vloekt die wind? We moeten naar huis, onze moeder heeft visjes gemaakt. Je ligt. Je ligt. We hebben niet van de moeder. Ah, ik heb het wel gehoord. Dat was dus een liefzong. En wat er toen gebeurde, de zusjes waren plotseling, maar hun paddenstoel groot. Ik heb jullie gewaarschuwd. Wie ligt die krunt? Zie wat je niet gedaan hebt. Van achter een boom kwam het allerkleinste vrouwtje dat ooit gezien hadden. Goedenavond. Mijn naam, ik ben de grote boomkwantje en ik kan heel goed koken. Wie zijn jullie? Ik ben ik en zij is mijn zus. Ik ben Ludwig, vriend. We zullen u helpen. Na een korte wandeling vonden ze de weg terug, maar midden op de weg sliep een man. Het vrouwtje kroop tot bij de man. Hoera, gevonden, ik kan weer naar huis. Weg! Weg, weg! Wat gebeurt hier? U ligt op de weg. Ik heb hem gevonden, dus ik doe ermee wat ik wil. Kom aan, heeft u nu mijn weg terug? Zo kom ik nooit thuis en ik moet nog koken. Ik heb net trek in soep met billetjes. Daar kan ik wel voor zorgen. Loopt u maar even met mij mee. Ik zal u lekkere maaltijd klaarmaken. Niet liegen, hè? Ik zei altijd, wie ligt die kind? Ze wandelden samen naar de huisje van boterhoutje. En naar de kast gaan staan. Staan. Niet praten, hè? Onder de kast staan en niet liggen, hè? Vanachter de poort van de kast zagen de zusjes hoe het vrouwtje de groenten snipperde en bakte de pannen pruttelde. De reus zong over vroeger en nu. Zeg man, we kennen elkaar eigenlijk nog maar pas, maar we kunnen het zo gezegd samen. Hè. Ik heb altijd een groot sterke man. Maar we hebben het zo zelf samen. Ik heb ook niet de grootste man. Wat denkt u ervan om met mij te trouwen? Goed idee. Wanneer dan? Straks misschien naar het toe. Echt waar? Ja, en haast u nu met de soep. Maar dat had jij niet moeten zeggen, want plots raakte een storm door de kamer. De rust was verdwenen. O jee, man. Toch, waar bent u? Van onder een lege reuzenbroek kwam een kleine man te kloppen. Een minimantje. U heeft zelf gevraagd om soep met billetjes, dan laat ik u nu sudderen in de soep. Lieve kleine meisjes, er is lekkere groentensoep met billetjes voor u. Foei. Hebben jullie nog steeds niet geleerd wie ligt die krunt? Plots herinnerde zus zich weer wat er in het bos werd gezien. Ze zegt, wie ligt die krunt, wie vloekt, wie wint. Hoera, we groeien. En
uit de soepenpan. Die rende meter het huis uit. De meisjes waren blij dat ze ontsnapt waren aan het vrouwtje en gingen opnieuw op zoek naar een nieuwe moeder. Wie heeft jou gestraft? De witte fee. Ze heet Maria Clément.
Ze is de baas van het bos. Als iemand iets goed doet, kan hij toch van de straf afraken. Laat me jullie helpen, alsjeblieft. We weten niet waar we naartoe willen. En we zijn gewoon op zoek naar een nieuwe mama. Onder de grond zijn er geen moeders. Boven de grond zijn er wel enkele te vinden. Maar dan aan de andere kant van het bos. Hoe komen we aan die andere kant? Je kan bovengronds, maar dat is een lange tocht. Ondergronds gaat sneller, maar dat is gevaarlijker. Ik weet het niet hoor. Doe, geloof me, alsjeblieft. Ik wil hier gewoon weg en dat kan alleen als ik een goede daad stel. Ik flits dus. Het enige wat ik vraag is dat jullie me toch bedanken, want de witte vee moet horen dat ik Frits dus een goede daad heb gesteld. Oké. Dankjewel, jullie zijn goede kinders, maar jullie mogen tijdens het toch niet zeggen. Iedereen gaat het strafhoofd hier weg. Iedereen zal vragen om hem te helpen, dus vanaf nu moet ik dat we weer boven zijn. Afgesproken? De zussen knikten, ze moesten rollen om de klap bij te houden. Ze zeggen skeletten, duivels, binnenvrouwtjes die het probeer te pakken. Te grijpen. Precies zoals de kat voorspeld had. Aan de top bleef geen eind te komen. De gangen waren ontzettend lang. Eindelijk waren ze door de tunnel. Zo, het is volbracht. Dank u wel. Dank u wel, wie? Dank u wel, Felix. Dank u wel, wie? Dank u wel, Felix. Knuffel me een keer. Hij knuffelt zijn zusje nog steeds.
Anneke, wat is er mis mee? Het ruikt naar vies, naar vies. Misschien moet je zich vaker wassen, want die heeft zoveel haar. Zullen wij u eens wassen? Nee, ik ben bang voor water en zee. Liefste Moeke, als u knuffelt wilt worden, dan moet u zich eerst wassen. Toe, alsjeblieft, doe het voor ons. Kleine duiveltjes, vooruit dan maar. Geef me nog een kus. Dan moet u haar eerst een beetje korter worden geknipt. Oh nee, ik ben bang van de schaar. Eerst knippen, dan knuffelen. Kleine duivels. Vooruit dan maar. Eventjes naar de stad. Om wat te doen? Verrassing! De zusjes kwamen terug met een boodschaptas, met een scheermes, kristallen, papier, tiende rand en een nieuwe roze dag die bij hem knoop paste. Na uren lang keek Moeke in de spiegel. Hemeltje lief, ben ik dat? Het was zo